De laatste klanken van het Fries volkslied echoen nog door het Abel Enstra stadion. Of Miralem Soleimani kan Heerenveen tjen Rode JC al op een 1-0 vastsprong zetten. Maar de Lietse Serviër vindt de doelman van Roda, Castro, op zijn paard. En ook Roy Berends is dichtbij de openingstreffer. Maar op een nij is de redding van Castro. En zo smiet het openingsoffensief van Heerenveen wel kansen op, maar geen doelpunten. Nee, wat dat onbelangrijk krijgt de ploeg een lesje in effectiviteit. Zuiverloon liet hem hier verrassen door Lama, die naar binnen toe loopt. En na 24 minuten zwargt de linkerhondvoller van Roda van 0-1. Verbeek beziekert mijn man en mag zijn ploeg te instrueren. Het veld is te lang, er moet meer druk naar voren gezet worden. Maar er wordt net luisteren. En 2 minuten na de openingstreffer verdubbelt Matondo de score. Dat het net goed ging, dat was duidelijk. Wij hadden defensief de nodige problemen. En die zien in mijn optiek zien die in het feit dat wij het veld te lang maken. Dus op het moment dat wij de bal verliezen en we hebben zoveel mensen voor de bal uit, ja, dan moeten we een extra man in het middenveld hebben. Nou ja, en dinsdag koos ervoor om wat meer in de achterste lijn te opereren. Nou ja, dan wordt het nog langer het veld. In de 24e minuut doet Heerenveen wat waarom. Gerald Sibon hoort knap het oersjoch. Shot Bradley vrijsteen op de penaltystip. En de Amerikaan zit de ontsluitingstreffer in de touwen. Heerenveen zit weer in de wedstrijd. Maar ter ontzetting van het publiek is het in de 27e minuut Willem Jansen die door een vrije trap van Hadouier de bal voor de derde keer efter Van Dijk krijgt in. Alles was raak op dat moment. Dus ja, dan kan je duidelijk zijn. De eerste helft dat was niet goed, 3 en achter. En dus moet Gert-Jan Verbeek ingrijpen en dat doet er ook. Dinsdag scoot terug naar het middenveld. Zuiverloon wordt slachtofferen en naar de kant hellen. En met Michael Zwek komt er een pure verdediger in de ploeg. Ook Gerald Sibon bloot vanwege een ankelblessure in de kleedkamer achter. En voor hem komt Paulo Henrique in het veld. Want één ding is wis, er moet wat gebeuren. In the dressing room at halftime, obviously there's not much to say. Everybody, you look around the room and everybody knows we have to do more. Everybody has to run a little bit harder, fight a little bit harder, and do whatever we had to do to get back in the game. En dan begint het letterlijk te stwarmen in het Abel Enstra stadion. En binnen een kwartier had Heerenveen de 1-3 efterstonden, omboegen aan 4-3 vastsprong. Henrique maakt het de 2-3. Roy Berends zorgt het voor de liedmakker. Ajax-trainer Adrie Koster had amper tijd om het tussenrond te bellen om de tussenstoon terug te jan. Want hij had nog maar correct ophongen of Michael Bradley schiet mij een volley de bal voor de 4e keer achter Castro. Het weer stoem en drang met goede voetbal. Hè? Want dat moest wel goed voetballen. Dat net pompen verzuipen. En dat hebben we heel goed in. En er winnen een paar mooie goals bij. Rode JC is van slag. Maar Heerenveen verjit om de definitieve knock-out te jan. Daarna zakt het ietsjes terug, denk ik. Dat zie je heel vaak als je dan toch weer voorkomt. Dat het dan daarna iets behoudender spelen. Dat is misschien niet altijd even goed, maar ja, dat zit gewoon in je achterhoofd. Dus dat gebeurt gewoon. Maar daardoor helpt het Rode JC vol om weer in de wedstrijd te komen. Rob van Dijk moet nog een paar keer handelend optreden. Zoals hier als Willem Jansen de vrije trogong had. Boven dat had Heerenveen het gelok dat hier het schot van Jan-Paul Sijs jonken git. In de counter kan Heerenveen er nog wel gevaarlijk uitkomen. Berends had hier de ultieme mogelijkheid om de wedstrijd definitief in het slot te smieten. Maar ook Berends krijgt de bal er net in. Ja, dat had wel gemoed eigenlijk, maar kielt het nog spannend. Bij hangen en wurgen en tig kniepen beelden bloot Heerenveen uiteindelijk oerijn. Het is een mooie oerwinning, maar het pakt wel 3 hele wichtige punten. Everybody looks back at the game. They only look to see that Heerenveen won and we have 3 points. So it was important for the fight and for the top 5 places. So now we have a week and we get ready for a very important game against Ajax. Er is nog niks beslist, want ik heb zijn hier achter elkaar van 54 punten als bij de eerste 5, maar dit jaar net. Moet minstens minimaal 60 punten hellen. Nou ja, daar hebben we nou 54, dus we hebben een 6 punten daarvan wijs. En het kan best maar zo wijzen dat we nog meer moeten hellen, want hoe het werd of keert, het is druk bovenin. Vrolijk Pasen. Dank u wel, Jemek.